staat niet zomaar een artiest, maar daar staat Torsten van Liepen-Biesterveld. Ja, goedemiddag. Goedemiddag zeg. Alles goed? Wat ziet u er prachtig uit? Ja, ik lust ook wel een stukje vlaai, moet ik zeggen. Dat ga ik regelen. Oh, dat ga ik regelen. Hallo allemaal. Ja, laat ik eerst eens vragen, wat voor muziek? Ja, ik ben Torsten van Liepen, een beetje Duitse Schlagersänger. Dus ik maak een beetje Duitse muziek, een beetje schwung. Op elk feestje waar ik kom, dan maak ik weer een beetje Ramba, Samba. Ja, en waar komt u vandaan? Ik ben geboren in Neuss, bij München-Gladbach. Ja? Nou ja, En, maar werkelijk kom ik gewoon uit Weert. Ja, dat had ik begrepen, omdat jij doet ook nog Tony Jordaan, hè? Inderdaad, ja. We kennen goed Ja, we kunnen ook wat kallen, ja, dat kan misschien ook, ja. Wat heb je nog meer voor een artiest in de stal? Nou, ik heb nog Shetland Tony, dat is een country act, zal ik maar zeggen. Tony Jordaan, dat is een Amsterdamse act. En ik doe nog klassiek zingen, maar dat is weer iets heel anders. Maar in feite ben ik heel erg breed. Ik zit al jarenlang in het dinnertheater. Dus ik ben heel erg breed aangelegd qua muziek. Dus kunnen we op ieder visie inhuren. En dan maak ik toch een beetje Rambazamba, zoals ik al zag. Ja, goed. Maak ze een klei ook zelf? Of nee, dit is van, ik weet niet, ja, die mensen die ook zoveel reclame maken. Dit is van een hele bekende Nederlandse couturier. Dus het zou je niet zeggen, maar het is echt is kwaliteitszuur. Als je patiënten, maar dan heb je ook wat. Hè. Ik had ook begrepen dat ze de eigen nummers schrijven. Doen we ook. Wie gaat dat in zijn werk? Want er moesten dus Jordaanse liedjes en Duitse. Ja, Smaglap. Ja, ik ben al een hele tijd met de hele muziek bezig. En ik heb vroeger wat Smaglappenfestivalen gewonnen en zo. En ook bij Johnny Hoes in de stal gezeten. Dus daar is het hele Tony Jordaan gebeuren van op start gekomen. Nu is het Duitse muziek heel erg populair in het Limburgse. Dus vandaar dat ik door ingestapt ben. En daar zitten natuurlijk ook boeten, omdat er zoveel mensen zijn die Duitse muziek zingen. Die allemaal bijna op dezelfde liedjes komen. Dus Fiesta Mexicana. Het is heel erg in. Het is heel erg in. Ja. Daarom heb ik gezegd van ik gewoon zelf wat nummers schrijven. Dan hebben ze weer een andere merend, zal ik zeggen. En hebben ze een eigen succes misschien. En de royalties natuurlijk. Oh, dat nog eens, ja. Maar het is zo dat dit eerste nummer wat ik nu ga zingen is een nummer van Freddie Quinn. Dus dat is wel een cover, maar die het net zo'n prachtige stem als ik dat heb. Nou, dat liedje, Doen we ze alles vergessen. Ja, nou, zorg dat we die nooit meer vergessen. Nee, dat doen ze toch niet meer in Limburg. Veel spaß. Dankjewel, dank je. Hier is Torsten van Liepen-Biesterveld. Dank je. Tschüss. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Das ist längst vorbei. Als kam, war ein Fremder und glaubte nicht daran, dass ein Mensch, der viel verloren, wieder neu beginnen kann. Du musst alles vergessen, was du einst besessen, amigo. Ai, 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 das ist längst vorbei. Für Manuela, die er liebte, baute er am Fluss ein Haus und auf einmal sah das Leben auch für ihn ganz anders aus. Doch der Fluss trat übers Ufer, er nahm ihn all sein Hab und Gut, seinen unerfüllten Träumen, die versanken in der Flut. Du musst alles vergessen, was du einst besessen, amigo. Ai, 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 das ist längst vorbei. Als kam, war ein Fremder. Er war einsam und allein, doch vom Fluss her klang es leise, einmal wirst du glücklich sein. Du musst alles vergessen, was du einst besessen, amigo. Ai, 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 das ist längst vorbei. Oh,
Torsten van Liepe-Biesterveld. En hij komt straks nog terug, ook als Tony Jordaan. En ik wou dat ik zo'n kapper had. En zo'n pak, tenminste, Julie, hè? Ja, die kapper, Dat is jouw maar pak. die Dus, kapper is mijn eigenlijk kleuren, nog interessanter. Kost nu beriefskleding meer. Dat zou prima in jouw blouse aan Prima, kunnen. ja, dan lopen we nog schoonlijker wie. Ja. Precies. Ik zag dat jij zelfs een schaar had, Julie. Hè? Dit is beroepsdeformatie. Dat is dit, hè? echt